Als klein jongetje was ik 13, 14 jaar oud. Wel dik, monogastplaat erop. Toen ben ik gaan fotograferen op Schiphol. Iedereen kijkt gelijk om. In Amsterdam. En op zoek naar de mooiste auto's. Lekker kleurtje. Tof. Ik ga wel mijn witbalans even wat aanpassen. Omdat ik mag altijd wel graag een beetje met die warme temperatuurkleuren spelen. En daaruit is eigenlijk de hobby ontstaan voor... Toch een gave hoek zo. Voor fotografie. En dat heb ik steeds verder ontwikkeld naar nu dat het mijn fulltime baan is. Ik wil er wel even gaan kijken hoor. Want anders dan... Mijn naam is Sebastian Doorjer. 33 jaar uit Kampen. En ik ben fotograaf. Ik fotografeer vooral in de automotive branche. Concerten, bedrijfsreportages. Ik ga de R8 testen in een gestileerde fotoshoot. En we gaan een dagje naar het circuit om daar de snelheid, de autofocus en zowel foto als video testen. Ja, ik heb nog steeds wel het gevoel dat het echt nog steeds een beetje een jongensdroom is. Door een Ferrari zien en daar tegenwoordig ook mee rijden. Ja, dat zijn natuurlijk dromen die, waar je als jongetje van naar uitkijkt. We zijn nu bij Pitstop Car Training in Dronten. Dat is een van mijn klanten waar ik de verkoopfotografie doe. En als er een luxe auto is, dan nemen we die vaak mee naar een locatie voor wat extra mooie beelden voor op social media en dergelijke, wat tegenwoordig heel belangrijk is. Vandaag gaan we op pad met een Ferrari naar een locatie, een binnenlocatie vanwege het iets mindere weer in Nederland. En dan gaan we foto's maken met de nieuwe Canon EOS R8. Deze foto vind ik altijd wel gaaf op evenementen. Dat je iedereen ziet kijken en een hele, eigenlijk gelijk een heel beeld, heel de sfeer vast kan leggen van zo'n evenement. Veel mensen, auto's waar mensen van houden. Gaaf. De focussystemen zijn erg snel. Je kan mooi snel schakelen. De instellingen liggen allemaal voor de hand en zijn snel over te pakken. Nou ja, ik begon vroeger echt met een kleine compact camera met wat denk ik 7 megapixel. En daarmee rende je dan door de straat heen. En uiteindelijk kreeg ik voor mijn verjaardag een eerste spiegelreflexcamera. Dat was een Canon 500D uit mijn hoofd. En dan begin je in principe gewoon met de basiscamera's, de basislenzen en dergelijke. En op een gegeven moment ga je daarin ontwikkelen, ga je onderzoek doen en kom je toch uit dat je ander glas wilt. Dus ga je misschien met prime lenzen werken of een andere body, meer megapixels. Uiteindelijk de stap naar full frame. En zodoende ontwikkel je continu jezelf met betere materialen. Kijken of we panning shots konden maken. Ja, ik vind hem toch wel, hij ligt fijn in de hand. Dus hij is compact van formaat, hij is licht. Ik heb gekeken naar de specificaties van de R8. En voor automotive en met name bewegende beelden is de tracking wel heel erg heel mooi. Dat is een hele mooie functie dat je gewoon de auto in het kader krijgt en hij blijft de auto volgen. Dus... Ik zet hem even op die RAW burst modus. Hij herkent het object en hij volgt het object. Dan zie je ook hoe mooi die objecten blijft trekken. Wat hem eigenlijk gewoon maakt dat, dat je gewoon een scherpe foto krijgt. En dat je niet zelf je focuspunt erachteraan moet slepen. Dat de camera dat voor je kan regelen op afstand. Ja, de camera is uitstekend te gebruiken voor beide. Voor zowel stilstaan als voor de panning shots en de rijdende beeld. Met name ook in die autofocus. En dat je dus gewoon... je kan een deel van het scherm gebruiken voor de autofocus. En daarmee heb je dus gewoon de mogelijkheid om zelf gewoon alles te bepalen. Ja, je hoort wat aankomen, dus je weet eigenlijk wat er komt. En eigenlijk kijk je door je viewfinder en zie je hier de shot. Maar je wilt hem eigenlijk zieken met mijn linkeroog, zie ik hem links al komen. Tussen de bomen door. Dus dan wacht je. En je hoort hem.
Nou ja, voordat je begint met fotograferen en ik zet de auto neer op de locatie, dan kijk ik, wat wil ik als achtergrond laten zien. En wij hebben ervoor gekozen om dus wagenwijd de deuren open te zetten, de auto mooi in beeld te krijgen. Zodat je een mooie combinatie krijgt van de locatie waar je bent, waar je binnen bent. En de auto wil je mooi in beeld hebben. Dus de positie van de auto is toch eigenlijk altijd wel in een hoek waarvan je zegt, zo springt hij het mooiste eruit. Ja, uiteindelijk zoek je gewoon de scherpste uit. Omdat hij in die burstmodus heeft hij 30 foto's geschoten. Dus dan ga je gewoon kijken thuis op de computer welke het scherpste moment heeft en in welke hoek je hem dan hebt. Het is ook heel fijn dat er een knop, een switchknop zit naar de foto en de video. Die zit echt binnen handbereik, dus je kan ook heel snel schakelen als je wel foto's maakt dat je tussendoor een video wil opnemen. Dat je niet eerst door het menu heen moet om aanpassingen te doen. Ik denk wel aan een beginnende fotograaf die toch een stapje extra wilt gaan maken. Dan kom je toch uit op een mooie instap full frame. En met de goede behorende functies. Dat is een 24 megapixel sensor. Je hebt de tracking modus op voertuigen, mensen, dieren. Ja, dat maakt hem wel heel interessant om een mooi complete camera. Ik heb nooit alle hoeken gehad. Als je kijkt ook, je kan soms gewoon 10 minuten, een kwartier naar een auto kijken. En dan denk je van, hoe kan ik dat gemist hebben? Je hebt keramische remschijven, nou, er zitten heel mooie scheurtjes in. Nou, hoe gaaf is het als je dat scheurtje haarscherp in beeld krijgt? Nou, dat kan bijvoorbeeld door middel van je apparatuur te upgraden uiteindelijk. Ik ben wel echt gecharmeerd van snelle auto's en ik hou van hele mooie lijnen in de auto's. En tegenwoordig mag ik ze al rijden en fotograferen en daar kun je zoveel mee met auto's. En het blijft gewoon fascinerend om te zien, elke auto die je ziet. Als ik dan terugkijk op de afgelopen jaren in de ontwikkeling, ook van parttime naar fulltime fotografie te gaan, merk ik toch wel dat dit wel dingen zijn waar je gewoon de hele dag kan van genieten. Ik pak hem heel even anders hoor. Als ik mezelf 5 jaar geleden had gezegd, we gaan dit jaar foto's maken en je rijdt in een Ferrari mee en je hebt hem mee naar een mooie locatie. Dat zijn dingen waar je eigenlijk nooit over na hebt gedacht. Dat zou gebeuren. Ja, hier met dit evenement valt het echt op dat je heel veel jongeren ziet, ook echt met camera's. Dat je eigenlijk denkt, ja, zo ben ik ook begonnen.